In februari waard een wenning onder Venne in Jesterwoude oervallen. 4 verdachten uit IJmuiden, Nieuw-Vennep en Assen-Delft waren aangehouden. In hun jacht op veel geld hebben ze de aanwezigen in die woning een zeer traumatische ervaring bezorgd. Ze zijn uren vastgehouden, ze zijn bedreigd met vuurwapens en zijn één voor één stevig ondervraagd. Is gekneveld met tape, kreeg een sok in zijn mond en is fors mishandeld. En de anderen zijn daarvan getuige geweest zonder ook maar iets te kunnen doen. Er werd jild, een horloge en sieraden meegenomen. In de wenning wienen 4 mensen die nog hield van slag binnen troch de oerval. Een overval is voor een slachtoffer een zeer ingrijpende gebeurtenis met vaak blijvende gevolgen. Het slachtoffer wordt het gevoel van vertrouwen, van veiligheid en geborgenheid afgenomen en in de plaats daarvan komt angst en waakzaamheid. Zo'n verliezen hier wil de oerheid te met het bedrijfsleven het tal oervallen waarom brengen. Daarvoor is een speciale taskforce opgericht. De overvaller zelf moet volstrekt duidelijk worden gemaakt dat overvallen niet lonen. Het mag duidelijk zijn, de maatschappij heeft genoeg van deze ernstige vorm van criminaliteit en vraagt niet alleen om actie, maar ook om een stevige reactie op de plegers hiervan. En daarom waren zijn 2 verdachten 6 jaar cel eerste en zijn een derde man 2,5 jaar cel. Alle verdachten ontkennen dat ze de oerval pleegd hebben.